Hey YouTube, hier zijn we weer met een nieuwe review. We gaan vandaag een biertje reviewen waar ik al enige tijd naar op zoek ben geweest. Een biertje uit Amerika, een biertje van brouwerij Belching Beaver. Check het etiket, het blikje. Echt heel bruut. Het gaat hier om een India Pale Ale, Phantom Bright. Dit bier is gebrouwen in samenwerking met een band. Een band genaamd de Deftones. Ik weet niet of je de band toevallig kent, maar ik luisterde vroeger superveel naar de Deftones. Lekkere snoeiharde gitaarmuziek. Dus ik was wel heel erg benieuwd naar dit biertje die ze samen met de band gemaakt hebben. Je ziet wel vaker dat muziekartiesten en brouwers tot elkaar komen om een bier te ontwikkelen. Enkele voorbeelden zijn AC/DC. Die hebben ook een eigen bier. Iron Maiden. Ik las op internet ook dat Pearl Jam het ooit een keer gedaan heeft met een brouwer samen een bier gemaakt. Ik heb nog nooit zo'n biertje gedronken van die ik net opnoemde. Dus geen idee of het wat is of niet. Maar ik kwam deze tegen en dacht van dit is wel een hele mooie. Ik zal even lezen wat er op de achterkant staat. Named after the ethereal song by the one and only Deftones, Phantom Bright. IPA is a blend of Amarillo, Citra Simcoe and Mosaic hops. Delicately balanced for the professional drinkable mix of citrus and hoppy goodness. A truly original Deftones Belching Beaver collaboration. Envisioned by Gino Moreno, dat is de zanger van de band. And skillfully crafted by Thomas Peters. Sit back, put on your headphones and drink away. Phantom Bright heet het bier. De band heeft ook een nummer wat zo heet. Wat me ook wel opviel aan wat er op het blikje stond, is dat het bier een alcoholpercentage heeft van 7,1%. Waar die 1,1% op slaat, ik weet het niet. Apart. Maar we gaan eens even het blikje openen en kijken wat hij doet. Oh, je ruikt de hopjes al inderdaad. Nou, echt een super mooie lichtgele kleur. Waarschijnlijk als ik hem nog verder inschenk dat hij toch nog iets troebeler gaat worden. Hij is wel troebel, maar niet echt. Je kan er nog wel enigszins doorheen kijken. Echt een hele mooie kop schuim zit erop. Mooi wit kleurtje. Nou, het ziet er heel goed uit. We gaan even ruiken. Oh ja. Fruitbommetje hoor. Man. Ja. Citrus. Tropische vruchten. Echt heel mooi. Gaan we eens even proeven. Kijken wat hij doet. Oh ja. Ja.
citrus, ananas. Beetje mango. En een heel mooi bittertje. Ach, dit is echt super goed. Man, dit is echt heel goed. Wat een lekker bier. Heel lekker en heel doordrinkbaar inderdaad. Wat natuurlijk super verraderlijk is met zo'n bier. Ja, ik ben echt aangenaam verrast. Dit is echt een heel lekker biertje. Echt super mooi. Ik heb ook nog nooit eerder een bier van Belching Beaver op, dus ja, ik kan het ook niet vergelijken met een van hun andere bieren. Maar ja, echt een heel mooi biertje. Het drinkt heel lekker weg. Een heel mooi bittertje op het eind. Echt een hele mooie IPA. Ja. We moeten dit bier uiteraard een cijfer geven. Dat wordt, ja, een 4,25 van de 5. Ik vind hem echt heel mooi. Echt een heel mooi kleurtje, een mooie schuimkraag zit erop en echt heerlijke fruitige smaken van de, wat zat er in, de Citra, de Simcoe, de Amarillo en de Mozaïek. Echt mooie citrustonen, mooi, de ananas komt een beetje terug, mango. Echt heel lekker. Dus een 4,25 uit de 5, echt een ja, ruime voldoende voor deze. En, dus dat is een heel mooi cijfer. We gaan het biertje zo meteen lekker verder opdrinken. Onderaan deze video vind je linkjes naar de social media. De site 50shadesofman.nl. Kun je alles over onder andere bier vinden. Waar ik ook blogjes op schrijf. En je kan me ook nog volgen op andere social media. Instagram, Untappd, Facebook. De linkjes staan allemaal onder de video. En ik zou zeggen, tot de volgende keer. Proost!